En wie ben jij? Ik ben Saf Terpstra. Oké. Ik ben modefotograaf. Oké. Okay. En ik ben heel blij dat ik hier bij Kok Wooncenter ben. Oké. Ik heb net jouw werk gezien. En dat werk hangt hier op de eerste etage van SAS. Ja. En SAS, wat mij opvalt is dat ik heel veel dames heb gezien in ieder geval. Ja, er zitten ook wel een paar heren tussen, maar het gaat vooral om mode. Ja. De mode die ik mooi vind, die staat het best op dames. Ja, ja. En ik heb gezien ze echt in fashion met kleding, maar ik heb ook een paar gezien met hele aparte kapsels. Ja, nee, daar gaat het om. Hè. De combinatie ook van kleding en de hele uitstraling van zo'n model. Okay. En kijk, alle foto's maken ook weer deel uit van series. Dus wat je hier ziet is maar een enkele foto die in een reeks van foto's zeg maar, bij elkaar horen. Mm-hmm. Maar ik vond het leuk om juist die diversiteit van alle verschillende shoots te laten zien. Dus, leuk. Dat zie je hier. Succes. Dankjewel. Jij zei net tegen mij, dit is van jou. En wat is van jou? De werken die hier achter jou hangen. Ja, en van wie is dat? Het zijn zelfportretten in de natuur gemaakt. En mijn naam is Albertine Dijkema. Oké. En het is eigenlijk een soort reactie van hoe ik de natuur beleef. En daar reageer ik naar. Oké. Dus iedere keer weer anders. En ook uiteindelijk heb ik ook ruïnes bij betrokken. Omdat ik het verval eigenlijk een soort van tegen wil gaan. Dus dat je... soms zie je een heel mooi gebouw wat helemaal vervallen is en ik geef het eigenlijk zijn functie weer terug. Dus daar hangen er twee van tussen. Spannend. Ja, zeker. Want de natuur is altijd in beweging, hè? De natuur is altijd in beweging, dus natuurlijke vormen horen er dan. Eigenlijk is het een aaneensluiting. Oké, dankjewel. Peter van Spankeren. Peter van Spankeren. En Peter van Spankeren is ook een van de fotografen die meedoet aan Amersfoort Fotostad. En klopt. Exposeert bij Kok Woningcentrum. Met deze expositie staan we bij Kok inderdaad. Ja, eigenlijk. Nou, we zien hier 12 stillevens die als thema de huidige crisis hebben. Want we hebben er nogal wat, weet. En ieder stilleven is gebaseerd op een Nederlands spreekwoord of gezegde.